Million Ways, Miss Montreal bij 3FM. En in de studio is... Zanger Kafka! Goedenavond, goedenavond. Hey. Kafka, wij hadden jou vorige, of nou, twee weken terug eigenlijk aan de lijn voor een onderdeel van dit programma, dat is Sluitingstijd. Bellen we altijd een kroeg voor het leukste verhaal van de avond als die kroeg gaat sluiten. Yes. En nou ja, jij treedt dus regelmatig op in het hart van Drunen. Ja, in de buurt, het hart van Drunen, ja. Ja, precies. En dat is een klein beetje uit de klauwen gelopen, zeg maar. Het is een beetje begonnen als een grap en het is nogal uit de hand gelopen. Ja, want voor de duidelijkheid, jij bent verder helemaal geen zanger, maar je hebt nu wel allemaal boekingen en dingen. Ja. Dat is eigenlijk de hele grap. En jullie hebben eigenlijk twee weken terug toen ook gezegd, ja, we komen met bussen en 500 man. Dus er staat even een microfoon hier op de parkeerplaats. Hallo? Je hebt je best gedaan. Ze zijn er echt. Ja, nee, ze zijn er niet. Nee. Nee, dat was moeilijk. Dat vind ik wel een beetje jammer, dit. Ja. Eerst om te horen dat nu mag en dan moet nou ineens... Nou ja, kijk, om veiligheidsredenen staan ze niet hier buiten beneden. Maar ze zijn er wel, want aan de telefoon is ook nog steeds Bas. Hoi, goedenavond. Bas, jij bent daar in de van Drunen. En daar gaat het nu helemaal los, of niet? Ja, het is echt, we zijn nu zeg maar nog een klein half uurtje open, maar ze breken echt heel de tent af. We hebben in de pauze dat jullie het journaal hadden, draaien we zijn nummer. Nou, ze dachten dat hij aan het optreden was. Ze worden helemaal gek. Ik zeg, jongens, dit is het nieuws. Goed. En jij doet het shirt aan en het sjaaltje. Ja, jongens, precies. Ze worden helemaal gek. Ja, dan moeten we misschien... niet houden. Als je meekijkt via de webcam... Goedemiddag. Via de webcam, 3fm.nl/live. Ik heb dus inmiddels een Kafka shirt aangekregen en ook een sjaaltje. Zuipen. Want jij hebt ook gewoon... je eigen merchandise, jongen. Ja, Kafka, we hebben alles. Kafka! Ja, dan zijn ze hier aan het zingen. Zij breken heel de tent op, joh. Bossie, hoe is het? Maar dat is echt niet normaal, want je kan zeggen van ja, ik ga af en toe eens even een moppie zingen in het café, maar je hebt, er loopt een kledinglijn, je hebt zelf ook een overhemd aan. Er staan 500 man voor je te gillen, of hoeveel zijn het er, 1200 of zo? Wat kan erin bij jullie? 1600 denk ik. 1600? Ja. Ongeveer. Godgloeiende. Jeugd staat nergens op, de jeugd komt kinderlijn. Het is een leugen. Hé, maar nee, ja, ik denk dat het wel eigenlijk wel een goed moment is dat we jou ook gewoon even gaan horen zingen. Ja. Wat als je zelf in gedachten kan vinden? Gaat het nog? Ja, we gaan nog. Ja. We gaan nog. Ja, maar echt, maar dat snap ik ook wel. Maar ik zal vanavond een feestje zuip. Maar we gaan nog even een nummer doen voor de dames en heren in het hart. Kijk. Als je een volkendouw. Welk nummer ga jij zingen? Wat doen we? Medicijn, onze dag. Onze dag. Onze dag. Onze dag, hoor ik net. We gaan gas geven. En wat is het voor liedje, Kafka? Een super liedje. Ja, ik denk dat we er verder ook niet zo heel veel woorden aan vuil moeten maken. Het is Zanger Kafka van Feestcafé Drunen, die eigenlijk niet kan zingen, maar toch ook weer wel, want hij heeft allemaal boekingen. En hij gaat zichzelf nu bewijzen. Jij gaat meemaken, ja. Jongens, ik drink hier een pilsje op. Ik ben waarschijnlijk niet de enige. We hebben altijd slechte microfoons gehad, maar nu heb ik een goede microfoon, dus dan klinkt het misschien wel. Hey Kafka, ben je er klaar voor? Gas geven. Daar ga je, man. Dames en heren, ik weet niet wie in het hart staan doen, staat de feesten. Maar we gaan er één grote party van maken hier, dames en heren. Gas geven. Haar mooie benen passeren in het terras. Ik fantaseer dat je met me was. En de gesprekken, de mannen, ze vallen stil. Want deze mooie meid is wat iedereen wil. Gisteren zat ik weer helemaal alleen. Fantaserend dat ik met haar verdween. Na mooie witte stranden en een ondergaande zon. Haar helderblauwe ogen, dat je voor me stond. Pak ik je hand, of zal ik even wachten? Vanavond laat, ben jij misschien al weg? Half hele zomers, spook jij door mijn gedachten? Half hele zomers, zit ik met dit gevecht? Ik kijk haar aan, dan verdrink ik in haar ogen. Ik zie haar staan, en stap op haar af.
Zij is de mooiste, daar is niks aan gelogen. Lieve schat, dit is ons dag. Nog steeds spook je door de kop van mij. Ik ben er klaar mee. Ik zet mijn angst opzij. De kroeg, de mensen, er wordt te veel gedanst. Ik ga voor jou, ja ik pak mijn kans. Ik pak je hand, ik kan niet meer wachten. Vanavond laat ben jij misschien al weg. Al vele zomers spook jij door mijn gedachten. Al vele zomers zit ik met dit gewicht. Ik kijk haar aan, dan verdrink ik in haar ogen. Ik zie haar staan en stap op haar af. Zij is de mooiste, daar is niks aan gelogen. Lieve schat, dit is onze dag. Jaren gingen over en ik ben nog steeds zo blij. Want ik pak je toen je hand en je bent nog steeds van mij. Ik pak je hand, ik kan niet meer wachten. Vanavond laat ben jij misschien al weg. Al vele zomers spook jij door mijn gedachten. Al vele zomers zit ik met dit gevecht. Ik kijk haar aan, dan verdrink ik in haar ogen. Ik zie haar staan en stap op haar af. Zij is de mooiste, daar is niks aan gelogen. Lieve schat, dit is onze dag. Hart van drinnen, we gaan met z'n allen zakken naar de grond. Ik weet niet wie er nog aanwezig zijn, maar we gaan met z'n allen zakken. Iedereen gaat zakken naar de grond. We gaan er in een grote party van maken, 3FM. Komt ie aan! 1, 3, en 2... Party, party, party. Zang ik afke! En die bent dus vertrouwd geweest. Jezus. Mensen. Oh, jongens. Echt, nou, het dak ging afgaan.